En we zullen inderdaad gewoon met elkaar de verbinding moeten aangaan. Want ik ben het met Reinier van Dantzig eens. Dat we gezamenlijk alleen maar deze problematiek kunnen aanpassen. Termen als bruggen bouwen en verbinding zoeken voerden de boventoon op het slotdebat. Werd er al geformeerd aan tafel? Nee, er werd niet geformeerd. Maar wat je wel al ziet is dat je ook aan de kiezer het signaal wil afgeven. Luister, beste kiezer, we vertellen hier onze meningen waar we voor staan. Maar weet wel, er zullen ook gewoon wel afspraken moeten worden gemaakt met andere partijen. Nee, we hebben gewoon een gesprek over de inhoud. En dat is wat dit is. Volgens mij moeten we nu onze uiterste best doen om heel veel mensen naar de stembus te krijgen. Om te zorgen dat heel veel mensen stemmen. Ook tegen de sleepwet stemmen trouwens. Maar dat is het belangrijkste. En dan zien we het woensdagavond of donderdag wel. Wat ik denk wat heel belangrijk is, dat je ook benadrukt waar je het over eens bent. Kijk, alleen maar vliegen afvangen en elkaar de maat nemen. Dat is volgens mij niet waar de Amsterdammer op zit te wachten. Die wil weten wat voor beleid krijgen we straks. Opnieuw was de woningmarkt het topic van de avond. D66-voorman Van Dantzig gaf eindelijk duidelijkheid over zijn visie op de sociale woningbouwvoorraad. Nu bouwen we 40-40-20 en nu zegt u in uw programma 30-40-30. Zeker, maar u heeft een keer gezegd, dat was volgens mij een prima uitspraak, in per stage kun je niet wonen. Dan moet je in echt huis. Nee, maar een rechtsgeoude hoer kan je ook niet wonen. Dus wilt u nou meer? Heeft u een antwoord gekregen? Ja, hoewel die het niet heel duidelijk zei, denk ik dat het antwoord wel gekomen is dat D66 minder sociale huurwoningen wil. Nou ja, als wij met elkaar aan tafel gaan, wordt dat wel een dingetje, want wij willen meer sociale huurwoningen. Minder, was het antwoord minder sociale huur? Meer middenhuur, en dat betekent dat het ten koste mag gaan van de sociale huur. Zeker. Ja. Ik ga nu door naar het volgende debat. Morgenavond nog één, woensdagochtend nog één en tussendoor campagne voeren. En dan uitslapen, of dat zit er nog niet bij? Nee, uitslapen niet, want vanaf donderdag zullen de onderhandelingen beginnen. Fijne avond. Dank u wel.